Wat vertellen die teksten ons nou dan, behalve het wetboek dan? Kun je daar eens wat meer over vertellen? Het schijnt zo'n ander licht op onze voorchristelijke voorouders. Ik heb voor de gelegenheid even gekeken naar een serie die op televisie is geweest. Het verhaal van Nederland. Daarin wordt gesuggereerd dat de Oud-Friezen, voordat ze gekerstend werden, mensenoffers. En er is een heel ingrijpende scène waarbij 2 kinderen aan een paal worden vastgebonden op het wad. En dus gewoon levend verdrinken als een offer aan de goden. Goed, dat is nog wel behoorlijk... Om zo gunstig te stemmen. Maar ja, dat wordt nu dus aan de Nederlandse bevolking en ook aan kinderen. En dat is eigenlijk altijd een beetje het idee geweest dat dankzij de kerstening zijn we meer beschaafd geworden en zo. En daarvoor waren we allemaal wilde barbaren. In de Bijbel, in het Oude Testament, wordt ook steeds die term heidenen met gruwelen verbonden en bestialiteit en dergelijke en zo. Ja, als je dat nu leest, kritisch, met wat we nu weten over de Great Reset die er zou komen, dat was natuurlijk een hele grote reset. Waarbij alles wat daarvoor was gedemoniseerd moest worden en vernietigd. Als uit deze teksten blijkt dat er wel degelijk een hele hoge beschaving was, een heel hoogstaande beschaving, met burchten, maar ook schrift. Onze verre voorouders hadden dus schrift. Ja, dan ga je heel anders kijken naar het collectieve onderbewustzijn door honderden jaren van geestelijke mishandeling eigenlijk door de kerk. Kijk, het is heel anders als je denkt dat we geboren zijn als zondaars en gedoopt moeten worden en vergeven moeten worden. Dat we een schuldgevoel hebben. Heel veel mensen die nu geen christen meer zijn, hebben nog steeds dat gevoel van, ik ben verantwoordelijk voor de klimaatverandering. Ik ben verantwoordelijk voor van alles. Armoede in de derde wereld enzovoort. Voor het slavernijverleden van 300, 400 jaar geleden. Van een kleine elite toen ook trouwens. Dat soort dingen. En ook hoe de wetenschap zich nu ook als een religie gedraagt eigenlijk. Hè. Veel wetenschappers gedragen zich als dominees die recht moet praten wat krom is. Dat zit nog allemaal heel diep. Ja. Ook al gaan mensen niet meer naar de kerk. Ja. Waarom is het Oerlinda-boek zo relevant in deze tijd, Jan? Het laat iets zien over een grote reset die er ooit is geweest. En als je dat principe goed begrijpt, ook omdat tijd cyclisch is en niet lineair. Je hebt hele grote cycli en ook kleinere cycli. Je gaat de geschiedenis beter begrijpen als je op die manier gaat kijken naar geschiedenis. En sommige mensen vinden het vooral interessant om naar de laatste 100 jaar te kijken. Dat is al voor sommige mensen al heel lang. Maar kijk, als je de Reformatie goed begrijpt, of de Franse Revolutie, de kerstening zelf natuurlijk, dat was een van de grootste resets die we kennen. En de processen die zich daarbij afspeelden, geloofsrichtingen, die maakten elkaar al helemaal af. En die vernietigden elkaars geschriften. Dus dan kan je ook best voorstellen dat geschriften die er van een oudere cultuur zijn geweest, dat die voor een heel groot deel vernietigd zullen zijn, in beslag genomen. Natuurlijk vanzelf vergaan ook. Ja. Maar wie weet dat er nog in geheime archieven ligt hierover. En kijk, identiteit is belangrijk. Hè? Een sterk identiteitsgevoel. Wie ben ik? Waar ga ik naartoe? Waar kom ik vandaan? En veel mensen weten niet eens wie hun overgrootouders waren. Het zijn er maar 8 en het is helemaal niet zo lang geleden. Mm-hmm. Nederland is een walhalla overigens voor stamboomonderzoek. Oh ja? Ja, je kunt op internet echt vrijwel alles vinden als je eenmaal weet wie rond het jaar 1900 leefde. Vanaf die tijd is het ongeveer bekend, openbaar. Ja, je kan vrij makkelijk tot aan de 18e eeuw teruggaan. En ik denk dat geschiedenisonderwijs op de lagere school zou daarmee moeten beginnen. Ja, daar moeten we dus ook weer een herziening komen volgens jou. Dan wordt geschiedenis ook veel interessanter. Waarom dan? Dan krijgt het veel meer betekenis. Dan weet je, mijn verre voorvader was in die tijd schipper of boer. Je ziet het nog wel in de naam terug, hè? Soms wel, ja. Wat me wel opviel gelijk in het begin al, was dat Friezen heel erg bezig waren met de andere machten die er waren in de wereld. Hè? Daar waren ze zich heel bewust van. Kun jij daar eens wat over vertellen, van hoe ze daar dus op anticipeerden? Nou, de eerste contacten die er waren na het verzinken van Atlant was dat er via het noordoosten, dus via Finland, eigenlijk een hele stam vanuit het verdere oosten kwam. Dat was al een volk die slaven hadden. Het was een heersende klasse en daaronder een slavengroep. Mm-hmm. Dus het was niet 1 volk, maar eigenlijk 2. En die hadden een hele ander soort mentaliteit. Die gingen ook bijvoorbeeld dochters ontvoeren van ons volk en daar dan mee vermengen. En die gebruikten list en bedrog eigenlijk om steeds meer terrein te winnen. Ja.
En omdat ze duidelijk hele andere moraal hadden, hele andere ethiek, wilden ze zich daar zo ver mogelijk van houden en daar liever zelf niet mee vermengd worden. Ja, maar ik las laatst in een andere krant dat zei Riepke Zeilmaker zelf, dat de Friezen hielden ook slaven uiteindelijk. Dat zouden de Friese wetten zijn geweest die in de tijd van Karel de Grote in het Latijn zijn opgeschreven. En daarbij wordt gezegd, als een slaaf gedood wordt, dan kost dat zoveel geld. En als een vrij man wordt vermoord, dan kost het zoveel geld. Mm-hmm. En het leven van een slaaf was dus veel minder waard. Ja. Als die tekst al authentiek is, dan waren er in die tijd inderdaad mensen die slaven hadden. Of dat er veel waren, weet ik helemaal niet. Nee. En dat blijkt ook helemaal niet eruit. En het kan ook anti-vrijheidspropaganda zijn geweest van Karel de Grote. Ja. Want juist omdat die slavernij zo'n taboe was, als je zo'n volk verslagen hebt, is het natuurlijk heel interessant om te suggereren dat ze wel degelijk ook slaven hadden. Ja. Die offerden hun kinderen op aan de goden en zo. Ja. En ze hadden allerlei andere monsterlijke praktijken. Dus wat zijn we blij dat ze nu allemaal christelijk zijn geworden. Maar wat gebeurt er met je identiteit als je ervan uitgaat dat onze verste voorouders hele wrede barbaren waren? Ja, als afkeer krijg je dan. Die de slaven hadden, hun kinderen offerden aan de goden. En nog erger soms, wat in de Bijbel wordt gesuggereerd. Ik heb respect voor mensen die christelijk zijn. Er gebeuren nog hele mooie dingen in kerken tegenwoordig. En dominees doen heel goed werk vaak. Maar als je ervoor open staat dat er misschien een beschaving is afgeslacht, vermoord, er is een genocide geweest. Na die kerstening zijn er trouwens honderden jaren geweest van hele wrede martelpraktijken. Genocides die als voorbeeld hebben de dingen die in het Oude Testament staat. Hè, wanneer God opdracht geeft om bepaalde volkeren af te slachten. Ja. Met kinderen en dieren erbij en zo. En ook slavernij, wat in de Bijbel heel normaal is. Ja, dan kun je je afvragen of we die beschaving die we nu hebben, of we die te danken hebben aan het christendom, of aan iets wat er daarvoor al was en wat veel dieper in ons zit. Wat toch steeds is blijven bestaan. Ja, dat wil ik dus net zeggen. Als je kijkt als je teruggaat naar die geschriften en laten we dan uitgaan dat het authentiek is. En je ziet nu die Friese mentaliteit die er eigenlijk nog wel steeds is, vind ik. Toch? Ja, niet alleen Fries hoor trouwens. Nee, oké, misschien noordelijk of geef de naam. Maar er is dus wel een overblijfsel van die tijd, zou je kunnen zeggen. Er zijn eigenlijk veel mensen die vrijheid, waarheid en recht belangrijk vinden. Omdat dit volk ook al zo lang de hele wereld over is gegaan, zijn die sporen overal te vinden. Ja, een soort rechtschapenheid zou je kunnen zeggen. Van je interne antenne zegt van dit klopt niet. Ja, en dat was dus ook een van de dingen die zij toen ook heel nadrukkelijk zeiden. Wat goed en wat kwaad is, kan ieder in zijn eigen hart voelen. Precies. Als hij niet bedorven is. Ja. En daarvoor heb je dus niet 10 geboden nodig die hele vanzelfsprekende dingen voorschrijven. Er staat ook in eer uw vader en uw moeder. Dat is wel een goed gebod trouwens. En dat kun je verder doortrekken. Eer je verre voorouders ook. Want als je weet waar je lang geleden vandaan komt, dan kan je beter begrijpen wie je zelf bent en waar je misschien naartoe wilt. Als tiener ging ik vaak al naar het archief om stambomonderzoek te doen. En dat was in de jaren 80. En in die tijd hoorde ik nog wel eens van, ja, het is wel een beetje een NSB-hobby. Pardon? Een NSB-hobby? Ja, want ja, kijk, toen moesten mensen natuurlijk vaak aantonen dat ze geen Joodse voorouders hadden. Stambomonderzoek is natuurlijk van alle tijden geweest. En het is ook heel normaal. En later kwamen er ook televisieseries waarbij bekende Nederlanders een hele stamboom werd uitgezocht. Ja, er zijn hele series van gemaakt. Dus kennelijk is dat taboe er niet meer. Maar heel veel dingen die vroeger heel normaal waren, om ook verhalen te horen van je grootouders natuurlijk. En wat ze deden en wat... Nou, het kan heel inspirerend werken. Hè? Als je heel artistieke voorouders hebt, dan verklaart het vaak je eigen talent. Nou, bijvoorbeeld, maar ook als je hele eenvoudige voorouders had, dan verklaart het soms heel veel van wat er in je onderbewustzijn speelt. Of zelfs een conflict wat misschien 50 jaar geleden is geweest waar je niets over gehoord hebt. Ja, en de patronen die dat in jou door laten werken, dat je daar dan naar kan kijken. Vraag maar aan Maarten Overzier. Hè? Dat kan echt een sterk effect. Je kunt fysiek ziek worden van dingen die niet opgelost zijn enkele tientallen jaren geleden nog maar. Ja. Mochten die geschrift nou niet authentiek zijn, hè? Is het dan nog steeds de moeite waard om te lezen? Nou, zeker. Alleen al de taal. En daar ga ik me nog meer op richten hoor. Want deze taal, hier zou Duits, Nederlands, Fries, natuurlijk Engels en ook de Scandinavische talen direct van afstammen. En die talen worden ook begrijpelijker en heel veel woorden wanneer je het vanuit deze taal bekijkt. Ja. Dat stond ook een stuk van Riepke. Hij liet een citaat van Dr. Jensma uit zijn dissertatie van 18 jaar geleden. Waarin hij zei dat
Deze taal kon niet echt zijn, want het had een heel te makkelijke zinsbouw. Je kan het heel makkelijk vertalen naar het Nederlands, staat er. En daarom zou het niet echt zijn. Maar de oudste bronnen die we hebben, neem bijvoorbeeld Hebben Olaf Vogela, Nestas. Kun je ook letterlijk vertalen. Hebben alle vogels nesten begonnen, behalve jij en ik, enzovoort. Dat is geen argument tegen de echtheid. En de vertalingen die er zijn, en vooral die van Jensma uit 2006, is overdreven letterlijk. Hè? Het is net als de anekdote die ga ik nu vertellen van Jozef Luns, ken je die? Ja, nee, maar vertel maar. Die was minister van Buitenlandse Zaken in de tijd van Kennedy. En later werd hij secretaris-generaal van de NAVO. Die zou een keer, toen hij Kennedy sprak, zou Kennedy gevraagd hebben van, heeft u ook hobby's? Do you have hobbies? en Luns zou hebben gezegd van, I fuck horses. Nee, dat is toch een grap, of wel? En Kennedy vroeg, pardon? En Luns, ja, pardon. Die bestaande vertalingen, en vooral die van Jensma, die is dus echt zo, hè? Dan wordt het al heel snel grappig, want dat schreef Jensma dan ook. Werd ook geciteerd door Riepke. Het is alsof een cabaretier in een andere taal een dialect probeert na te doen. Kijk, als je West-Vlaams of Boeren-Afrikaans uit Zuid-Afrika, als je dat letterlijk gaat vertalen, dan wordt het ook grappig. Of dat klinkt in onze oren grappig, dat is anders. Onlangs heb ik nog ontdekkingen gedaan, samen met de editor die ik nu heb, die mij helpt het Engels nog mooier te maken, van iets wat door alle vertalers tot nu toe was gemist. O waag wordt af en toe gebruikt. Het is altijd vertaald als o ach of ach en wee. Woe is me. Maar waag is een oud woord voor muur. In oud-Friese woordenboek staat het nog wel dat het ook wand kan betekenen. Maar die mensen die spraken soms de muur aan. Kijk, als je eenzaam bent of alleen, dan ga je lopen langs de stadsmuur of zo. En daar staan dingen ingekrast, ingeschreven. Ja, zoals graffiti of zo. Ook op die burgten stonden dus hele teksten, hè? Ja. Dus ja, dan ging je praten met sommigen. Je ging lezen wat er allemaal stond. Je ging er misschien briefjes tussen stoppen. Zoals de klaagmuren in Jeruzalem ook nog. Ja. Kijk, nu hebben we onze mobiele telefoons en internet waar je dingen kan gaan opzoeken. Maar zeker voor de boekdrukkunst, waar kon je dingen lezen? Op de muren van de stad of bij gebouwen. Mensen krasten daar dingen in de muur. Ja, dus waag, ik heb dat in een blogpost uitgelegd. Dat betekent gewoon, muur. En die mensen die gingen praten met een muur. Ja. Bijzonder. Ja, maar dit een kleinigheid hoor, maar... Nou ja, ik vind het ook wel zo'n detail. Ja, dat zijn hele leuke dingen. En zo doe ik nog steeds nieuwe ontdekkingen na 14 jaar. Waardoor heel veel bestaande etymologieën ineens duidelijk worden. Of de bestaande etymologie zegt, ja, dat weten we niet waar het vandaan komt of wat het betekent. En hier staan gewoon de antwoorden in. Ja. En dus alleen, als het dus bedacht zou zijn, dan is het wel heel bijzonder dat er zoveel antwoorden in staan. Zoveel missende puzzelstukjes. Zowel uit de taalkunde als ook uit de geschiedenis of theologie. Ja, filosofie. En diepere wijsheid. Ik bedoel, dat vooral. Ja. Als mensen jou willen steunen, hoe kunnen ze dat dan doen? Ik heb een paar hele goede vrijwilligers. Echt mensen die met liefde voor dit project heel kundig werk doen. Zoals de website bouwen, helpen met die nieuwe revisie. Maar ook een penningmeester die heel goed fiscaal-juridisch onderlegd is. Ja, financieel kan via een donatie aan die stichting. Dat staat op de webshop. Je kan ook het boek gaan lezen of het e-book. En erover gaan praten. En als je bijvoorbeeld kennis hebt, stel je bent taalkundige en je weet wat van Oud-Fries. Leg dan maar eens uit waarom het niet authentiek kan zijn. Ja. Of probeer het eens. Dat soort dingen zou ik nog het leukst vinden. Ja. En ik hou ook wel van wat tegenstand hoor. Want dat stimuleert mij het meest om uit te leggen hoe het wel zit. Dit zou zich heel goed lenen voor verfilming. Alleen al van losse scènes. Ja, precies. Er zit zo'n rijkdom aan inspiratie hierin, is hier uit te halen. Zelfs als dit dus een 19e eeuwse fictie zou zijn, dan is het heel bizar dat het zo verborgen blijft. Nou, dat ook, ja. Dat je er niets over leert op school, normaal gesproken. Ja, in Friesland maken ze de kinderen wel allemaal wijs, tenminste de paar die dan opletten, dat het dus een 19e eeuwse grap is. En het wordt zo belachelijk gemaakt. Ik denk dat die faculteit Fries die nu is opgeheven, die zou denk ik veel meer kans hebben gehad als dit wat heel erg tot de verbeelding spreekt. Het nodigt heel erg uit om na te denken over geschiedenis en over taal. Hoe kunnen de mensen het boek bestellen? Nou, via de website, en dat is oeralinda.org. En daar zijn ook links naar dat forum en naar andere informatie, naar een weblog. Dus daar kan je terecht.
Fantastisch. Jan, ik wens je heel veel succes en dank voor je tijd. Jou ook bedankt.